De Heer zij met u en met uw geest. Wij lezen uit het heilige evangelie van onze Heer Jezus Christus volgens Lucas. Lof zij u, Christus. In die tijd wees de Heer 72 leerlingen aan en zond hen 2 aan 2 voor zich uit naar alle steden en plaatsen waarheen hij zelf van plan was te gaan. Hij sprak tot hen: de oogst is groot, maar arbeiders zijn er weinig. Vraagt daarom de Heer van de oogst arbeiders te sturen om te oogsten. Gaat dan, maar zie, ik zend u als lammeren onder de wolven. Neem geen beurs mee, geen reiszak, geen schoeisel en groet niemand onderweg. In welk huis ge ook binnengaat, laat uw eerste woord zijn: vrede aan dit huis. Woont daar een vredelievend mens, dan zal uw vrede op hem rusten. Zo niet, dan zal hij op u terugkeren. Blijft in dat huis en eet en drinkt wat zij u aanbieden, want de arbeider is zijn loon waard. Gaat niet van het ene huis naar het andere. In elke stad waar ge binnengaat en ontvangen wordt, eet wat u wordt voortgezet. Genees de zieken die er zijn en zeg tot hen: het rijk Gods is u nabij. In elke stad waar ge binnengaat en niet ontvangen wordt, trek daardoor de straten en zegt: zelfs het stof uit uw stad dat aan onze voeten kleeft, schudden wij tegen u af. Maar weet dit wel, het rijk Gods is nabij. Ik zeg u, die dag zal het voor de mensen van Sodom draaglijker zijn dan voor die stad. De 72 keerden vol blijdschap terug en zeiden: Heer, zelfs de duivels onderwerpen zich aan ons door uw naam. Hij zei hen: ik zag de Satan als een bliksemstraal uit de hemel vallen. Ik heb u macht gegeven op slangen en schorpioenen te treden, te heersen over heel de kracht van de vijand. En niets zal u kunnen schaden. Toch moet gij u niet verheugen over het feit dat de duivels aan u onderworpen zijn, maar verheugt u omdat uw namen staan opgetekend in de hemel. Zo spreekt de Heer. Wij danken God. Goede vrienden, weer zo'n prachtig evangelie, een geweldige les van ons, want wij maken dat allemaal mee, dat wij in het contact met de mensen om ons heen, dat soms zo kan verlopen, dat je er als het ware een beetje mismoedig van wordt, dat mensen je terecht menen te moeten wijzen, of in ieder geval dat mensen proberen binnen te dringen in jouw levensvreugde en je die proberen af te nemen. En dat is wat die leerlingen, waar Jezus die leerlingen voor waarschuwt. Als je naar mensen toe gaat, ben dan op wat voorbereid. Maar boven alles, laat je vreugde niet van je afnemen. En daarom zegt Jezus ook, als je aan diegene dan zegt: vrede zij u, en er woont een vredelievend mens, dan gaat die vrede over. Dan krijg je een soort synergie-effect van dat die vrede, dat die ook inderdaad overgedragen wordt. Maar je kunt ook, onder ons gezegd, een kwaaie peer tegenkomen. En dan is het belangrijk te weten, die vrede, laat die weer naar jou terugkomen. Dat die invloeden van die ander niet jouw vreugde wegnemen. En dat, goede vrienden, dat hoor je in die 72 leerlingen die erop uitgestuurd worden, die geven daartoe de mogelijkheid om dus in die vreugde te blijven. Namelijk, wij zijn in uw naam onderweg geweest. En dat is belangrijk, om dus die relatie met Jezus zo op te bouwen, dat negatieve van de wereld
geen invloed heeft, geen blijvende invloed heeft op ons handelen. En goede vrienden, laten we daarvoor bidden, dat wij nooit vergeten om voor bescherming te bidden voor al die dingen die rondom ons heen gebeuren, wat we zelf niet zien. Dat God ons allen in bescherming neemt. Amen.